Dit is Rondje Regio met deze week nieuw centrum voor Reuver. Een veilig fietspad aangelegd in Baarlo. Maar we gaan eerst naar de kinderburgemeester in Maasgouw. Het Nederlands Genootschap van Kinderburgemeesters stimuleert gemeenten een kinderburgemeester en een kindergemeenteraad aan te stellen, met als doel het duurzaam verankeren van kinderparticipatie. Naar elkaar luisteren, een eigen mening vormen en samen tot beslissingen of actieplannen komen, is het fundament voor de democratie. De kinderen van nu zijn immers de volwassenen en opvoeders van de toekomst. Ook de gemeente Maasgouw kent de kinderburgemeester Xant Veugen, maar die stopt ermee. En krijgt een opvolger, Lars Bonen uit Linnen. Ik ben erg trots op dat de gemeente de kinderen nu een stem hebben gekregen. En dat zij hebben mogen meepraten over de zaken die zij belangrijk vinden. De kinderraad heeft vorig jaar laten zien dat ze in staat zijn om goede voorstellen in te dienen. Ik denk bijvoorbeeld aan het voorstel van plantenbakken bij de scholen om biodiversiteit te bevorderen. Maar ook over de verkeersveiligheid bij scholen. Ik neem afscheid als kinderburgemeester. Mijn opvolger Lars Bonen heb ik gekend als wethouder en ik heb veel vertrouwen in hem. Ik wens hem en de hele kinderraad veel succes. Ik blijf jullie volgen en ik hoop nog vele mooie initiatieven te zien. Dankjewel. Ik ga jou de keten omhangen ten teken dat jij hier straks leiding mag geven aan de vergadering van de kinderraad. Ja. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Dank je. Alsjeblieft, applaus. Je bent gestopt als kinderburgemeester. Waarom? Wij gaan verhuizen naar een andere gemeente. Ik vind het erg jammer, maar ik hoop dat de nieuwe kinderraad met de nieuwe kinderburgemeester Lars Bonen nog veel moois gaan bereiken. Ja, en ga je nou nog in Heerlen, hè? Ga je daar verder in de politiek? Nee, ik ga even uit de politiek, maar misschien later. Wat heb je van die tijd gevonden dat je kinderburgemeester was? Ik vond het een hele leuke tijd. Ik heb veel geleerd, ook met de mensen heel veel bereikt vorig jaar. Zoals het voorstel van de plantenbakken en de verkeersveiligheid, waar nu ook de zebra van uitgevoerd is. Nou ja, dat vind ik jammer dat hij weggaat. Hij was heel initiatiefrijk en hij heeft gezorgd dat wij op alle plaatsen waar we kwamen de kinderraad goed vertegenwoordigd heeft. En dat die kinderraad binnen een jaar tijd ook een hele mooie plek heeft gekregen. En ik heb er wel alle vertrouwen in dat ook de nieuwe kinderburgemeester dat hij het ook heel goed gaat doen en het geheel verder brengt. Ja. Heeft u daar nou iets van geleerd van de kinderburgemeester, de vorige? Van de kinderburgemeester heb ik van geleerd dat hij, wat mij verbaasd heeft, dat hij en dus jongeren zo snel kunnen denken en zo snel met weinig woorden tot de kern van een zaak komen. Dat is mij wel opgevallen, ook bij de nieuwe kinderburgemeester. Ook in de reactie van kinderen, in kennismaking. Niet iedereen heeft het al helemaal klaar wat hij zou willen vertellen, maar dat ze snel en bondig zijn in wat zij te vertellen hebben. Dat vind ik wel heel opvallend. Je bent een nieuwe kinderburgemeester. Wat vind je daar nou van? Ja, ik vind het wel leuk dat ik de kinderraad mag vertegenwoordigen en dat ik de raad mag leiden en dat ik bij gebeurtenissen erbij mag zijn. Veel succes als voorzitter van de kinderraad. Ben je rechts? Ben je rechts? Ja. Dat kan niet. Alsjeblieft. We waren vandaag samen als kinderraad van de gemeente Maasgouw. We hebben ons ingespannen voor de belangen van de kinderen en andere inwoners. Wij hopen dat onze inbreng bijdraagt aan het geluk en plezier van iedereen in de gemeente. De vergadering is gesloten.
De werkzaamheden aan het centrum van Reuver zijn maandag gestart. Het plein moet volgens de inwoners en ondernemers weer gezellig en functioneel worden. Dat betekent meer beleving, meer groen, plek voor terrassen en tegelijk voldoende ruimte voor de kermis, een tent, de weekmarkt en parkeren. Wethouder Marcel Roelofs gaf maandag het startsein voor de werkzaamheden. Nou, de bedoeling is, dat hebben we samen opgehaald met de inwoners, de ondernemers die hier zitten. Dat we een plein gaan krijgen met meer beleving, meer groen. Maar we echt een sfeer zeggen van, oh wat is hier fijn om op een plein te zijn. Het Raadhuisplein wordt ingericht volgens het shared space principe. Voetgangers, fietsers en auto's maken hierbij gebruik van dezelfde ruimte. Er zijn geen verkeersborden, verkeerslichten of stoepranden en al het verkeer moet zijn eigen weg vinden. Ja, het shared space is in principe een gedachte dat je uitspreekt van iedereen is gelijk. De automobilist, de voetganger, de fietser, de hele weggebruiker. En dat je van daaruit zegt, ik zoek juist dat stukje beleving, want iedereen rekening met elkaar houdt. Ongetwijfeld voor verwarring zorgen, want iedere verandering denkt mensen, wat gebeurt hier? Dus het kunstje van ons is daar heel tijdig bij te zijn en de mensen op tijd erop te wijzen van, hier is wat veranderd, let eventjes op en vooral in het begin, wees even voorzichtig. Er zullen mensen zijn die de weg wijzen en de verkeersdeelnemers hierop attenderen. De parkeerplaatsen op het Raadhuisplein verdwijnen. Deze zijn al eerder gecompenseerd met de nieuw aangelegde parkeerplaatsen bij Rustoord. Om te voldoen aan de wens van ondernemers zijn in het nieuwe ontwerp extra plaatsen toegevoegd aan de Rijksweg en de Pastor Frankenlaan. De parkeerplaatsen achter mij die blijven nog intact. Alleen dus deze rij gaat eruit. Maar er is een nauw overleg ook juist met die ondernemers gedaan om te zeggen, wat willen we nou precies? En het moet dus een plein zijn die we dus veel breder kunnen gebruiken en veel meer groen en veel meer uitstraling moet hebben. En we hebben het geluk dat in de nabijheid toch van dit plein voldoende parkeergelegenheid is. Zo komt het plein er straks uit te zien, met dus meer groen en dus ook meer beleving. Wethouder Roelofs kijkt er naar uit. Er komen ook echt heel veel grote groenstructuren in terug. Waarvan we ook, als je bijvoorbeeld hele grote bomen gaat plaatsen, om die bomen heen bankjes komen te staan. Waar mensen in kunnen gaan zitten, elkaar kunnen ontmoeten. Ook de horeca de kansen geven om het veel gezelliger te maken. Dat doen de ondernemers zelf, dat hoeven wij niet te doen. Dat doen die wel voor ons. En daarmee echt zeggen van, ja het is leuk om hier weer eens op een Reuver, op een plein te zijn. Een veilig fietspad voor met name de leden van de Balose voetbalclub. Waar ze tot voor kort de Napoleonsbaan Zuid moesten trotseren, is er nu een fietspad aangelegd met een veilige oversteek. De eerste plannen en ideeën dateren al vanaf de zomer van 2019. Daarna zijn de plannen verder uitgewerkt en in februari 2020 gepresenteerd. Nu is het af en kan er gefietst worden. Dat betekent vooral een veilige route voor alle voetballers die hier, en vooral voor de kleineren natuurlijk, die hier van het voetbalveld gebruik willen maken. En in Baarlo een mooie oversteek hebben richting de kern. Kijk, we zijn misschien 5, 6 jaar geleden zijn we hiermee gestart. In eerste instantie hebben we gekeken wat is daar de mogelijkheid. En natuurlijk, je stuit altijd op problemen. We hebben natuurlijk te maken met een bon. Kukvan komt hoogstwaarschijnlijk uitbreiding met nieuwe woningen. Daar komt meer concentratie van kinderen. Ja, en als we deze pad eigenlijk zien en vanuitgaan dat in Baarlo Zuid de meeste kinderen wonen, ja, is het voor ons natuurlijk wel ideaal dat we die eigenlijk via deze weg, via dit mooie fietspad, ja, van hier richting Kukvan, maar ook verder Baarlo in kunnen sturen. De Bong, dat is toch een lastige verkeerssituatie daar, een drukke weg. Dat je daar het fietsverkeer weghaalt en hier een alternatieve route biedt, ja, dat is alleen maar positief. Het fietspad loopt in Baarlo via de wijk Kukvan naar Sportpark De Meren. Het pad loopt voorbij het clubhuis van de schutterij in het bebost gebied in en langs de schietvereniging richting het sportcomplex van VV Baarlo. Het fietspad was een wens van het dorp. De voetbalclub vindt het een verbetering en is blij met de ontwikkeling. Voor ons is het belangrijk natuurlijk dat de leden, met name de jeugdleden, op een veilige manier bij de voetbalclub aan kunnen komen. Tot het moment dat het fietspad er nog niet lag, eigenlijk altijd via de Bong, een drukke weg met veel auto's. Ja, het gros van de jeugd woont in Kukvan of Baarlo Zuid, zeg maar. En die kunnen nu allemaal op een veilige manier via het fietspad naar de voetbalclub komen.
Vanuit mijn werk bij Heijmans hebben wij dit mooie projectje mogen realiseren. Ik ben zelf ook inwoner van de gemeente Pelemaas, dus het was voor mij een extra uitdaging om dit te mogen oppakken. En ja, ik weet zeker dat de voetballers van VVV Kessel niet meer over de Koelberg hoeven te komen, maar dan mooi langs de Rijksweg en hier over dit mooie pad Baarlo weer de les willen proberen te lezen. Of dat allemaal gaat lukken, dat zal de tijd uitwijzen. Maar ja, we gaan genieten van dit mooie pad en wij als Heijmans zijn blij dat we dan hebben kunnen bijdragen. Het dorpsoverleg is blij dat de verkeersveiligheid in Baarlo verbeterd wordt. Iedereen kan er gebruik van maken. Ja, zeker. En niet alleen eigenlijk de leden van Baarlo, maar eigenlijk ook de overige mensen uit het zuidelijke deel van Baarlo die eventueel naar Panning of Helder willen fietsen, die kunnen ook zeker gebruik maken van dit fietspad. Ik denk dat de volgende stap ook is de ontwikkeling van Cuuk van 3. We zitten allemaal, dat hoeven we niet te vertellen, maar allemaal een probleem met huistekort. Nou, dat is natuurlijk ook in Baarlo. Ja, en dan gaan we er nog meer gebruik van maken. Maar het moet ook nog aangegeven worden richting knooppuntenroute. Kijk, want dat zijn ook mensen die op het moment niet weten hoe het gaat. Ze gaan ook allemaal via de Bonk, zeg maar via de kruising Chinees daar gaan ze erin. En eigenlijk kun je voor deze route, die er eigenlijk nog niet bekend staat, eigenlijk ook niet gepromoot is, ook niet door Rijkswaterstaat of wie het ook moet doen, ja, dat we die nog verder gaan krijgen. Dat we eigenlijk meer mensen nog hier via deze route kunnen ontsluiten van de Bonk. En de verkeersveiligheid, waar het eigenlijk allemaal om te doen is, ja, dat vinden wij natuurlijk heel belangrijk. Want elke fietser die hier gebruik van maakt, ja, is vandaag geen gevaar meer. Dit was het Rondje Regio voor deze week. Bedankt voor het kijken, fijn weekend en tot volgende week.